Is dat het project nu ten einde? Of nou? Nou, het project is nog niet afgelopen. Maar het is nog niet afgelopen. Nee, maar het feit dat het nu gepresenteerd is, dat het omgewisseld is, dat is wel een bijzonder moment. Ja, dat klopt. Dat klopt. Op een gegeven moment, we hebben nu de eerste fase van het project afgerond. En nu gaan we namelijk naar de tweede fase. De tweede fase impliceert dat we namelijk het hele proces gaan monitoren. Om te kijken dat inderdaad alles conform procedures en dergelijke loopt. Het is een heel nieuw project, maar de eerste 6 jaar is afgerond. Ja. Want de mensen kunnen het nu in hun portemonnee stoppen. Exact. Nou, ik kan lastig stellen. Ik denk dat iedereen toch wel trots moet zijn op sowieso de biljetten, maar ook de munten. Ja. Want het heeft toch iets van Curaçao en Sint Maarten. Dus laten we toch trots zijn op onze nieuwe muntinheid. En ja, gefeliciteerd zou ik zeggen. U gefeliciteerd, bedankt. Ja, bedankt. Oké, perfect. Maar zo dank u. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze officiële eerste omwisseling van de Antilliaanse gulden naar de Caribische gulden. Het is een mooi biljet en vanaf morgen kan iedereen het in zijn of haar portemonnee stoppen. Maar het eerste officiële moment, de eerste omwisseling, dat is nu een feit. En het is mooi om te zien dat tot nu toe alles goed en smooth verloopt. Dit was deze bijzondere editie van Access Journaal. Morgen meer nieuws, ook hierover. Maar in ieder geval hopen we elkaar te spreken. Tot ziens. Dag. Oké, non sto bij Graba.